is deze dag? Ja, geweldig. Dit is iets wat je niet snel gaat vergeten. Met de fans, met het team, iedereen is super blij. Met elkaar vieren is gewoon geweldig. Nou, hartverwarmende woorden voor Nouri. Wat doet dat met jou? Ja, een beetje emotioneel en aan de ene kant ook gewoon blij dat je die 34e titel voor hem kan pakken. En ja, hij blijft altijd in mijn gedachten, ook na deze titel natuurlijk. Is gewoon normaal. Hij is een goede vriend van mij geweest. En ja, ik hoop nog steeds altijd op een herstel van hem. Amsterdam. Je hebt ook een prijs gewonnen voor talent van het jaar. Hoe is dat? Voor dat ze het podium verlaten. Niet verwacht. Had je niet zien aankomen? Nee, maar ik ben er heel blij mee. Heel trots op natuurlijk. Het is mijn eerste seizoen. Ik kom na heel lang spelen in de jeugdopleiding. Is dit mijn eerste seizoen eigenlijk. Volledig seizoen in Ajax 1. En ja, ik denk dat dit seizoen niet beter komt. Nee, want waar vind je zelf waar je het meest op ontwikkeld bent? Ja, op alle facetten natuurlijk. Ik ben volwassener geworden, ik ben ervaren, ik ben meer ervaring opgedaan. Ik heb grote wedstrijden gespeeld, fysiek ben ik sterker geworden, inhoud is meer geworden, voetballend is allemaal sneller gegaan bij mij. Ja, waar niet eigenlijk. Laten we nog even terug gaan naar gisteravond. Hoe hebben jullie het allemaal gevierd? Ja, eerst in de bus natuurlijk. Je ziet wat voor team we hebben. We hebben dit ook eigenlijk zo'n mooi seizoen eigenlijk, omdat het team zo goed met elkaar om kan gaan. En dan, dan zie je het ook hoe we het vieren met elkaar. Is gewoon oprechte blijheid, oprechte eigenlijk trots met elkaar voor elkaar. En gisteren was daar gewoon ook een hele mooie dag van. Een hele mooie avond voor. We hebben gefeest, we hebben van alles gedaan. Tot slot, die zingt er het beste. Zo. Niemand heeft echt gezongen, dus ik zou het echt niet weten. Nee, volgens mij... Weet zelf? Nee, niemand kan echt goed zingen. Ja, ik heb wanneer in de jeugdopleiding heb ik ooit gezongen met Ajax. Wij zijn Ajax, maar dat ging niet zo heel goed. Dankjewel, geniet ervan nog vanavond. Dankjewel.